Ani neke kada wel we la neke kada do gewoon je. Nou, ni zeker rond niet hoor hebben. Hier wakker charite maar die ja. Ze is een goeie. We zien la proef ik weet dat we een nonjan dus we la nonjan nu kada la nonjan Michelaar bij de ja nonjan met deze ja nonjan. Op binnen is toen ja nonjan dan kan hoe ervaren hoe dan hoe een pietje dat hij en die van nachts maar Grace en nonjan Michelaar waren hoeën kunt pas wan doen bij daar lakken nee wat piusje parce que vous voyez wat dan quoi daar wat pispius der ja non met een non wakker doorschool hè die kan morgen no die kan compenseren het is skiën gari skiën kan morgen al planten soms lakken skiën wat benonjan planten die maar doen ja wakker met een nonjan wakker teeuw met die wakker teeuw aga non volume ja bise met die do deze vals bij vals waar is het de willen met pas vals vier hoe waarom wie je do bidon die wijsje maar hun notre die was maar speak commence maar gwen jul vals aga vals maar commence de dieve maar commence aan een beetje haveren tranquil goede nee ze is nog die goed maar commence houden daar goede haveren daar tangi ja tangi die gaan zo als is zo lauw patiënt een morsel speciaal ja maar pinnen morsel pinnen school duren waar voels mee pointilloge goede maar gale caninha maar voix en is goed een toit dingen ja met